Moele met Pelt, welkom. Met wem gaat voor Huukalen welke interessante parkstapper is een parkstadster. Het is een hele bekende parkstadster zelfs en ik ben erg vereerd met zijn bezoek. Ik verwelkom Wendy Kokkelkoren. Wendy, hallo. Goedemiddag, hoi. Het zie ik dat ze met me wil skallen. Ja, zeker. Heel hartstikke leuk. Verzet ons zo erbij, want we gaan veel te bespreken. Wat wil ze drinken? Een watertje. Water. Gewoon plat water. Plat water. Plat water, Hand voor wallen, Loes. Ja. Moele met Pelt. Moele met Pelt. Wendy Kokkelkoren, mich dunks. Fijn dat ze hij is. Verzint vereerd. Nou. Want er is een bekendheid, Ja. er is een bekende zangeres. Net overdreven, Frits. Daar has eigenlijk de status van diva al bereikt. Oh, is dat zo? Ja, zeker. Want er zit ze al in een jubileumtour. Nou ja, Ja. dat zit. Dat zet je over mijn leeftijd, hoor. Ja, nee, maar dat zit toch genoeg. Ja. Ergens is het begos met Wendy. Ja. Zo lang geleden is dat nog niet. Waar stond die weekske? En mijn weekje stond op de hele baan. Hele baan. Ja. Hardcore hele. Ja. Ja. 64, 18. Ja, klopt. En daar ben ze geboren en getogen. Toen ben ik geboren. Ik ben geboren in de vroedvrouwenschool. En daarna... Ook hele baan. Ja, hele baan. Ja. En daarna heb ik tot mijn 25e op de hele baan gewoond. Ja. Door naar school gegaan, diegere school. Ja. Waar toen nog Schilderts. diegere school of Ja, waren dat ja. basisschool? Oh god, basisschool, weet ik eigenlijk Ja? aan niet. Oké. School, ja. De Schilhorst was dat vroeger. Oké. Ja, En dat ging allemaal prima. dat ging prima. Daarna middelbare school op Spekhei, dus naar Santa Spekhei? Maria. Oh, Ja, oké. ja, mijn oude school net dat ik naar het centrum naar school ging. Dat was Ik gevaarlijk. ben heel beschermd opgevoed. Dat was gevaarlijk voor jonge Ja, meisjes. maar stel ik voor de ouderen stond vrij en dan ging ze de stad in. Nee, dat was niet Ja, de ja. bedoeling. Nee, een kerk was niks los. Ja, ja. Nou ja, dat was Spekhei, ja, dus dat... Nu moet ik dich, het is normaal niet in dit programma, maar nu moet ik dich even van mij een herinnering vertellen. Ik ben eens een paar keer, dat is echt lang geleden, ik ben eens een paar keer gevraagd voor een jury van een soundmix-wedstrijd in de Kamerbron op hele baan. Ja. En dat wordt toen enorm populair, de soundmix-show. Hè? En overal waren die wedstrijdjes, denk ik. En met Koninginnedag wordt toen Ja. nog. En toen Ja. ben ik daar eens een paar keer geweest. Dat weet ik En nog. dat ging immer tussen twee meisjes, twee bakvisjes. Ja. Eén met een Italiaanse naam, en de andere met een heel Heerlijkse naam. Het ging immer tussen die twee. En meestal won dat met de Heerlijkse naam. En dat houdt dan een loopzuivere vertolking van een hit van Whitney Houston. Het andere Ja. meisje was Gabrielle Massa. Klopt, ja. Ook nog immer actief in Ook de een goede muziek. carrière, ja, absoluut. Professioneel, dat weet ik Ja, even ja, niet. ja. En het andere meisje was Wendy Kokkelkoren. Ja. Is het toch echt begos? Ja, de liefde voor muziek wel, denk ik, ja. Ja, ik word, moet ik even denken, 7 jaar, 8 jaar wie ik de communie deed en wie ik voor de eerste keer solo zong in de kerk. En daar is het eigenlijk een beetje mee begonnen dat de directeur van de show zag van, oh meisje, wat kan je zo schön zingen? En ja, zo volgde de hoofdrol in een musical op school, weet je. En zo ging dat zo stap voor stap. En mijn ouders die waren natuurlijk ook muzikaal. Mijn mam zong in het kerkkoor, het hele baan. Mijn pap speelde in de harmonie. Dus ja, bij ons was muziek eigenlijk ganz vanzelfsprekend. Ja. En zo langzamerhand ging dat zo'n overheersende rol spelen dat ze dacht, ja, hij gewoon niet meer. Ja, dat had eigenlijk best lang geduurd. Want ik hou immer zo gaat van, ik wil of politieagent worden, net wie mijn pap, of kleuterleidster. En ik word dus een jaar of 15, 16, denk ik, wie ik dacht van, of wie mijn mam eigenlijk zag van, goh, zou ze het niet leuk vinden om zangeres te worden eigenlijk. Dus ja, toen ben ik eens gevuur zingen op het conservatorium. Mijn mam repeteerde er op de soort dat ik met het Limburgs Concertkoor. Dan ben ik eens metgegaan en zo heb ik kennis gemaakt met mijn docent, Frans Kokkelmans. En hij zag me toen van, ja meisje, je hebt echt wel talent, dus het zou misschien een goede keuze zijn zo hij en verder geweest. Maar zelf had ik er eigenlijk nooit niet aan gedacht, tot op dat moment. Ja, maar wordt dat meteen ook, zal ik zeggen, klassiek? Is dat een bepaalde richting? Ja, of wordt eigenlijk het al, nee, pop, klassiek eigenlijk. Ja. Bij die Soundmix Shows, wie ik 10, 11 jaar word ik wel inderdaad de popnummers zingen. Maar al gauw ontdekte ik toch dat het klassieke eigenlijk niet bij mijn stem paste.
Dus ik ben klassiek geschoold, opera. Opera, Ja. solozang. Ja. En vanuit dat conservatorium kroeg ze ook eigenlijk direct wel rollen in. Ja, bij Opera Zuid. Dat waren, mijn eerste opera was in het Tsjechisch. En bij Opera Zuid, ja, en ik zal nooit vergeten, ik kwam door de eerste repetitie en ik moest mijn partij nog gaan. Ja, dat was zo lastig. Maar ik had net begrepen dat ik dus alles aan moest kennen wanneer ik doorkwam. Ja, ik was 18, 19 denk ik. Maar dus ik ga toen met de Christmas elke dag van de vakantie me kapot zitten studeren op dat Tsjechisch, zodat ik dat maar zo snel mogelijk meester zou zien. Dus dat zijn dan van die dingen, van die leerzame dingen. Dus denk ik, als ik bij een professionele productie kom, op de eerste repetitiedag, werd van die verwacht dat ze alles kent. Ja. Dan gewoon van het noten instuderen, dan moet ze het gewoon kennen en dan werden de puntjes op de i gezet. Ja. Is er eigenlijk veel concurrentie? Dus du bent sopraan, Ja. geschoolde sopraan. Is er veel concurrentie? Zijn er veel vrouwelijke sopranen die nou dezelfde rol met dingen? Wanneer ga je een heel en omstreken, dan kom ik Fenna O'Ryan zeggen, of Kelly Gott, Kelly, ja. Wendy Kokelkoren. Maar is er een concurrentiestrijd of zo voor rollen? Of? Ja, momenteel doe ik natuurlijk geen rollen meer. Dat nee. was echt tijdens mijn studietijd. Hè. En op een gegeven moment, toen ik 25 was, toen leerde ik Guido al kennen. Ja, en toen kwam ik eigenlijk bij het orkest terecht. Maar ik hou sowieso, also ga ik gewoon net de opera in. Kelly is echt naar de opera-kant gegaan. Ja? En Kim Savelsberg, die zitten echt naar de opera. Maar ik hou al eigenlijk heel snel zo gaat van, dat is net wat ik wil. Ik wil echt richting het crossover. Beetje opera, toch ook gaat moderner. Een beetje Sarah Brightman, Bocelli's, een beetje die richting van muziek. Dat was eigenlijk al vrij snel voor mij duidelijk. Dat ik dat, ja. Dus ja, de concurrentie had ik nooit echt zo ervaren. Tenminste, van mijn kant niet. Nee. En op een gegeven moment loopt ze dan dus de Dieteren tegen het lief. Dat wordt dan wel een dubbel geluk. Ja. Hij vroeg me om zijn zangeres te worden bij zijn productie. En dat hij 2 jaar van tevoren al tegen een vriendin van hem gezegd, wie voor een conservatorium was. Ja, daar zit mijn zangeres en ik weet het zelf nog niet. Oké. Dat was gewoon puur op intuïtie en hou zich al een beetje omhuurd van, is dat een leuk meisje, dat Mandy, en kan dat goed zingen. Nou, gelukkig was ik in de positief. Dat geluk hou ik. Nee, dus inderdaad 2 jaar later had hij me gevraagd om zijn solozangeres te worden. En we waren pas een koppel na het eerste concert, moet ik er maar bij vertellen. We waren eerst zakelijk samen en daarna pas privé. Maar ja, wat was het eerste concert? Ja, dus dat wordt toch al... Inmiddels had er een gezin met 2 meiden. 2 meiden die inmiddels ook al... 14 en 12. Ja, en waarvan ook al zingt. Ja, had ze ook al op de bühne metgenomen? Ja. Het was 6 jaar wie het eigenlijk ver zei het zelf altijd, maar toen hadden we de microfoon uitgezet. Toen zong ik Let It Go met een harmonie en dan wilde het per se met op de bühne. Ik wil ook Let It Go zingen. Dus hand van op de bühne gehaald, een microfoon gegeven, maar tegen de geluidstechnicus gezegd, zet de microfoon maar uit. Ja, en van achteraf verteld, vond ik het niet zo leuk. Maar vanaf 6 jaar ging het echt professioneel neven mij op de bühne. En mensen hem zien komen, weet ze, we samen voor altijd. Ik weet niet of ze dat filmpje ooit gezien hebben. Leuk om te kijken. Het kunt echt op zo van... Kijk maar eens. En het is gewoon, het is geboren op het podium. Ja, en het zusje? Jaloers? Nee. Het had een hele goede stem, die jongste, Annabel. Een hele krachtige, hoge stem. Maar je hebt minder controle erover. Maar het interesseert hem ook niet zo. Weet je? Het kan echt heel hel zingen, maar om daar echt mee te doen, nee. Het is meer een actrice en nu is het misschien richting de visagie, vind ik het leuk. Dus ik zei, ja prima. Dan wees toen de visagiste van Anne-Sophie, is ze met. Kom maar in het familiebedrijf. Ja, precies. Ja, zo gaat dat. Verzend toe een muzikaal intermezzo in dit van muziek overladen gesprek. Ja. En dan had je gekozen voor Once Upon a Time in the West van Ennio Morricone. We kennen de melodie natuurlijk alle, maar toen had ze hem ook gezongen. Ja. En ik vind dat zo'n hemelse melodie, sowieso Morricone, wat hij allemaal schreef. Maar dat Once Upon a Time in the West, dat vind ik hemels. Ik vind het prachtig. We gaan eens luisteren.
Ja, in dat orkest met Guido en ja, het ganse treiben, dat doet er inmiddels 24 jaar. Ja. En dat zullen we weten, want hij is best bezig met een ganse tour. Hè? Ja. Verstond momenteel in de theaters. We hadden er 2 gehad, komen er nog 4 aan. En eind augustus stond we op de maat van Rumming. Van Remung. Ja. Dus, Want daar was wel al op een Gratiusplein een heerlijke stangen, op de dat Maat waren de Kerkhoor allereerste, en Hooremung. En Hooremung, ja. Gewoon een beetje verdelen het een beetje. Een beetje centraler. Het eindigt Ja. in Amsterdam of zo. Ja, wij weten. Ja. Ja. En dat is een soort memory lane, of wie moet er voor ons die show voorstellen? Nou, het is eigenlijk gewoon wie voor altijd de open air zone. Er komen get gasten en ja, het is gewoon een groot spektakel, boet in de open lucht. We hopen dat de weerschoden als dit jaar goed gezind zijn. Vorig jaar wordt het gaat minder, dus voor het eerst. Normaal hebben we altijd goed weer. Guido en ik brengen ook immer een woes. Nou, de partij weet en met hulp altijd, maar ja, 1 keer ging het mis. Ja, goed. Maar we vertrouwen op het goede. Ja. Wie deed ze dat trouwens, Wendy, met al die drukke optredens, wie ik tegen vroeg of ze aan dit was met door, was je nog even op en neer naar Bratislava voor een optreden en zo. Dan denk ik, wie deed ze dat met die opgroeiende kinderen die ook nog een beetje beginnen te puberen en een gezin gaande hoorten en de erpelschellen en de wijsdoen. Ja, dan nu wel nog allemaal. Wie deed ze het? Ja, het is af en toe een beetje passen en meten. Het is niet altijd even druk, moet ik ook eerlijk zeggen. Dus dan ben ik echt meer moeder dan zangeres. En daar had ik ook echt voor gekozen. Dat vind ik ook prima. Maar ja, Guido is bijvoorbeeld echt elke dag weg. Hè? Dus ook op kantoor vullen. Dat deed niet alleen viool spelen, maar ook de randzaken eromheen. Dus het is gewoon allemaal heel veel werk. Nu denk ik, oh leuk, concertje. Maar ik heb zoveel bij kijken. Ja, dus ik hoef me in principe alleen maar te concentreren op mijn eigen ding. Hè? Dat ik in vorm ben. Maar natuurlijk wel zorgen dat ik altijd in topvorm ben. Niet roken, niet drinken, genoeg slapen. Dat zijn allemaal van die dingen. Dat is een levenswijze. Ja, dat is maar ook ik ben het anders gewend. Ja. En maar doe deze ook solo-optredens? Ja. Of uitvaarten. Vind ik ook heel mooi om te doen trouwens. Ja, dan geeft ze toch nog moois met, bij het verdrietigst. En jullie zijn zo dankbaar daar na afloop. Het is niet te vergelijken met mensen op het podium steeds. Maar ja, ik vind het heel, heel mooi om te doen. Ja, dus zei ze al, de stem moet natuurlijk gepolijst blijven. Ja. Wie deed ze dat qua oefenen? Gewoon iedere dag 2 stunden zingen? Nee. Ik weet niet wie andere zangeressen dat doen. Nee, maar af en toe is rust ook goed. Hè? Kijk, bij viool is het geen angst. Dat moet echt in vorm blijven, de eelt moet op die vingers blijven. Maar qua stem kan ik ook echt wel een paar dagen zeggen van doen het even rustig aan, dat is ook wel goed. Maar oefeningen. Vocalises, oefeningen, nummers zingen. Kijk, bij een uitvaart bijvoorbeeld is eigenlijk de schoonste training. Hè. Daar ga ik gewoon 100%. Daar is ze niet voor de helft zingen. Hè. Dus dat is ook eigenlijk een manier om in vorm te blijven. De boel aan de gang te houden. Ja. Want daar had je dus bijvoorbeeld geen leraar of zo, of lerares nog bij nodig. Had ik in ieder geval niet meer. Ik weet niet, misschien had ik hem wel niet, ik weet het niet. Maar ze had ik natuurlijk ooit op het conservatorium een heleboel bijgebracht. Ja. En dat brengt ze in de praktijk. Maar ik kan me voorstellen dat dus af en toe... wie een dokter ook nog een seminar geeft over een nieuwe... Ja, ik ga zelf al beginnen met nog eens popzanglessen gevolgd. Om gewoon nog eens even uit te proberen. Ja, en dan merk je gewoon, dat is echt heel verschillend. Hè? Wie dat qua zingen werkt met die stembanden en zo, met de spieren. Maar dat is ook wel heel leuk om dat te ontdekken. Maar ik kom er toch achter, ik hoorde toch gaat meer richting klassiek en af en toe een beetje populair twistje erin, maar echt popzangeres, dat laat ik aan mijn dochter even. Dat is een echte popzangeres. Wat is de best sopraan, of ze noemen pop, sings of klassiek? Ja. Wat is de houdbaarheidsdatum voor een sopraanstem? Ik zou het eigenlijk niet weten. Ik denk dat dat ook echt wel aan zichzelf ligt, wie ze met die stem omgeeft, wie gezond blijft ze. Ik ga wel tegen de lui om me heen gezegd, bescherm ik voor mezelf. En ik begin met mensen denken, oh my god. Kijk, er zijn toch wel eens zangeressen dat die denken, ai, dat moest niet met het podium op. Weet je? En dat wil ik voorkomen. Ik hoop dan echt
dat er lui in mij heen zijn. En ik denk dat ik het zelf ook wel in de gaten had. Maar tot nu toe had ik nog altijd zo gehad, wanneer ik dan opnames van mezelf terughuurde, denk ik, oh, schön, mooi. Het klinkt nog gewoon en de stem werd allemaal rieper, wie ouder dat ze werd. Ja, dan krijg je een vollere stem, een krachtigere stem. Dat merk ik wel, dus er zit altijd nog wel progressie in. Oké. En zolang dat is, denk ik, is het goed. Kijk, in een gegeven moment kon ik misschien denken van, nou, ik ga een jong lui coachen. Wanneer ik het zelf niet meer leuk vind, ja, ik vind het tot nu toe nog helemaal leuk. Maar ja, de weet nooit wie het even gaat lopen. Maar een echte houdbaarheidsdatum, kan ik toch niet zeggen. Ja, Wendy, versleten hem maar af met de Elske. Ik weet dat ze net drinks. Nee. Ja, wie wat dat gaan doen, de mag er ook in spuien. Nou. Maar we zouden dan toch wel een keer even toosten. Ja. En we willen natuurlijk het stichtelijke boodschap huren. Ja. Het gaat er in het leven niet om wie succesvol of wie rijkste bent, maar wie leefste bent als mens. Voor de anderen, maar ook voor zichzelf. Ik ga met. Zondag. Zondag. Dankjewel. Angerkier bij Moelen met Pelt. Ik vergeet nooit meer. Een van mijn eerste activiteiten was de bemiddeling via mijn toenmalige begeleidster. Ze zei dat kumtalig en een jong. En dan moest ze proberen aan het werk te krijgen. En dan moest ze doorschikken naar Bakker Pelt.